Heb jij jouw zinnen gezet op een nieuw avontuur en wil je jezelf persoonlijk ontwikkelen? Ben jij een krachtige jonge vrouw die van binnen straalt en daardoor van buiten? En wilde je altijd al stralen op een groot podium in Nederland of zelfs op internationaal? Maak je dan klaar voor een levensveranderende ervaring die Miss Beauty of the Netherlands heet. Dit is te lezen op de site van de Miss Beauty Friesland verkiezing. En mij een beetje trots mag ik aankondigen dat Anna Kempenaar u dan wat in de finale zit in de categorie 10 van deze verkiezing. En Anna is hier. Welkom Anna, mooi dat je hier even komen koerdest. Ja, dankjewel. Want hoe best je zo in onrekking kwam? Hast je zelfs opjoen of wie er een oor die zei, oh je mag toch echt om mij doen? Nou, ik hier in mijn vriendenkring een heel prettig van Jet. Famkes die het zelf ook heel graag doen woon, maar die het eigenlijk net doen. En ik dacht van, nou ja, ik vind het heel leuk. Laat ik mezelf ommelden. En dan wil ik het even proberen. Even zien wat het gaat. En dan, nou ja, toen wie ik natuurlijk trouw. En dan gaat het baltje rollen. Dan begint het wat, zeg maar. Ja, want wat wordt er al je van die verwachten? Hè? Dus zit in de categorie 10. Maar dan oren dingen doen als in de orencategorieën van de volwassenen? Of? Nee, je hast echt 2 categorieën, maar dat jij het wel aardig bielk hoor. Het is echt het leeftijd dat verschil maakt. Maar we moeten wel dezelfde opdrachten doen. Er zijn alleen nog verschillen met de jongens bij de finale. Dat we samen in maatje. Maar voor de rest doen we alles hetzelfde. Ja, want tot hoe oud rint die categorie? 10? Tot en met 18 jaar. En hoe oud bist u nou? Ik ben 15. En ben er een protte vrouw die het ouder binnen? Of binnen het eigenlijk wat 15 jaar? Ja, het ben wel een protte vankers die ouder dan mij binnen. Ik ben, ik denk met 2 oorvankers de jongsten. Er ben 12 voor 14 en ik voor 15. En dan begint het al je bij 16, 17 en 18 jaar. Ja, want wat is de minimumleeftijd? Dat is 14 jaar. Oh, 14 jaar, ja. Dan kun je die ommelden. En dan hast de concurrentie nou echt wat bezinkend. Hoe kost het zelf wat in? Ja, er zijn natuurlijk een hele prettige mooie famkes. Maar het gaat net alleen om het mooi wijs, maar ook om de inzet. Doe maar jezelf voor inzetten. Voor bepaalde doelen. Dat Linda Foundation maar voor inzetten. Doe maar jezelf promoten. En de stichting ook. Dus ja, dat is het eigenlijk wel. Ja, en wat geeft u? Doe zij de Linda Foundation. Wat houdt dat precies wat in? Nou, de Linda Foundation die zet zich in voor ben in arme gezin die eigenlijk net zo vol hebben. Voor alleenstaande mem of ouders die een vechtscheiding hebben die het gewoon net een geld hebben voor hun bandzwaardigheden. En een op de jonge band in Nederland die had les van zijn thuissituatie. En daar zet de Linda Foundation zich voor in om geld op te halen voor die gezin, zodat die band echt wat krijgen. Ja, en wat kiest u daarvan betekenen? Ik kan acties doen, bepaalde bijvoorbeeld flessen inleveren, om dan geld voor de Linda Foundation op te brengen. En dan gaat het naar die gezin. Ja. En doest u dat dan zelf? Of hast mijn vriendin dat zei van, hey, zullen wij zo'n actie opzetten om zo volle mogelijk geld op te hellen? Ja, ik doe het eigenlijk wel het meeste zelf. En ik heb wat hulp van bijvoorbeeld mijn huid mij om het wat op te zetten, om wat op ideeën te komen. Dus daar ben ik heel blij mee. Maar de meeste doen mijn vriendin wel, maar ik doe het toch leven zelfstandig. Ja, dat snap ik. Hey, en door was vanzelf Safia mogen komen en die finale winnen. Wat moet er van gebeuren en kan mensen op die stemmen? Of mag dat helemaal zelf doen? Ja, er kunnen zeker stemd worden. Dat kan op de site Miss Beauty of Friesland. Ja. En dan staan er 2 stikken, zeg maar. Eén van de finalisten, die kan snel je beginnen. En één van de online voting. Daar sta ik nou treden in. Dus dat gaat al heel mooi. Ja, maar jou van het jouw stem. En ja, dat stem dat staat voor 15% in de finale, telt op mij in het eindoordeel. Maar het is net degene, maar de meeste stem die het, nou ja, dat echt wint. Maar degene die het meeste zich ervan promoot en de meeste inzet om het, die wint dat meestal. Ja, dus die stem die moet er wel voor die finale binnenwezen. Ja, die moet er echt van 29 maart om 1 minuut van 12, had ik goed. Ja, ja. Dan moet die stem echt al je binnenwezen. Ja, en dan is het 29 maart is dan de finale? Nee, dat is op 30 maart. 30 dat is maart. een die letter, maar dan worden alle stem dan voor de 10 nog teld. Ja, hey, en als je nou winst, wat was je vierde mei? Nou, ik wil eerst dus proberen te winnen en dan eigenlijk echt vierde te komen hierin. Want het is net alleen nog
nou, heel gezellig en samen. Maar het is echt wel stiekem een beetje een droom dat het uitkomt. Want ik doe het altijd heel graag. Ja. Dus echt om verder te gaan in die, dat modelwerk een beetje. Dat lijkt me heel leuk. Ja, dat snap ik. Hey, Anna, doe best een prachtig famke en wie wens je daar heel veel succes. En graag jaren wie ek van die hoe het al doen is. Kies nog één keer deze wet meest stemmen kunnen. Op www.missbeautyofriesland.nl. Hartstikke mooi. Anna, succes en we hopen je dat Safia mogen komt. Ja, dankjewel.